Vandaag staan we op de markt in Oostburg met de stelling van de week. De kinderraad en burgemeester van de gemeente Sluis zijn belangrijk. Vind ik wel. En waarom vindt u dat belangrijk? Omdat iedereen toch zijn inspraak moet hebben. En dat er niets beslist eigenlijk wordt zonder dat mensen erbij betrokken zijn. Ja, en dat geldt dus ook voor kinderen. Ook zeker voor kinderen, ja. Ja. Voor de toekomst is dat zeker heel belangrijk. Dat de kinderen inderdaad mee kunnen denken en mee kunnen wensen wat ze willen. Ja. Dank u wel. De kinderraad, daar heb ik helaas geen ervaring mee wat die doen, waar die voor staan. Maar het zal ongetwijfeld belangrijk zijn. Wat ik wel belangrijk vind in de gemeente Sluis of in elke gemeente in Nederland of waar dan ook, dat er goed bestuur is. Dat er rekening gehouden wordt met de burgers en met de belangen van de ondernemers. Daar is dat goed bestuur voor en daar draag ik zeker een warm hart toe. En dat er ook, als er gestemd wordt, dat ook iedereen gaat stemmen. Want dat is belangrijk, want de beste stuurlui staan al. Dank u wel. Ja, graag gedaan. De kinderraad en burgemeesters zijn belangrijk. Maar mensen hebben daar niet vaak een mening over. Omdat ze de raad en de kinderburgemeester nog niet kennen. En daarom heb ik maar weinig mensen voor de camera weten te krijgen. Volgende week beter. Tot dan.